Men zegt hier dat alle deelnemers iemand in gedachten achterop heeft. Een dierbare die strijdt tegen die vreselijke ziekte of misschien de strijd verloren heeft. De fietsers van To Climb to Race nemen dat heel erg letterlijk. Die fietsen namelijk donderdag samen de berg op. Op de tandem. Voorop de sterke, krachtige fietser en achterop iemand die ziek is of ziek is geweest. En dat brengt ons bij een Limburgs duo uit Venlo, Miranda en Louis. Louis is de sterke, krachtige motor en Miranda zit achterop. Zij heeft de strijd tegen borstkanker gewonnen. Ze namen ons mee op een trainingsrit. Dat is een goede captain. Komt alles goed. Degene die voorop zit, dat noemen ze dan de kapitein, dat is de ervaren fietser. Maar die moet zich dus ook aanpassen aan de stoker achterop, de kankerpatiënt. Want zij geeft aan of ze harder wil of zachter wil, of dat ze desnoods wil stoppen als het zou moeten. We komen boven. Voor mijn ziek zijn heb ik wel 3 keer een halve marathon gelopen, dus mijn conditie was redelijk goed. Maar door die chemo's gaat je conditie gewoon zo ver naar onder, dat heeft weer een hele tijd nodig. Rechts, links, remmen, schakelen. Hij doet het helemaal prima. Ik had 6 zware chemo's. Door die redelijke conditie ben ik daar eigenlijk nog best wel goed doorgekomen. Maar daarna heb ik nog een amputatie gehad, borstamputatie. Daarna 25 bestralingen. Dat breekt alles af. I take it in, but don't look down. I'm on top of the world, hey. I'm on top of the world, hey. Been waiting on this for a while now. Ja, qua conditie ga je na zo'n zware ziekte toch helemaal tot nul. Dus ik heb nou weer extra spinning gedaan en ja, hopelijk ben ik er sterk genoeg voor om die berg te beklimmen. Get up now, get up, get up now. And I know it's hard when you're falling down and it's a long way up and you think you're out. But get up now, get up, get up. Hey, mooi man. Hebben we Kijk gered, goed hè? Dat bedoel ik. Ja. Heb je niet meegenomen die masseuse hè? Ik merk toch dat ik aan de voorbereiding ook veel heb gehad. Vooral de beenspieren natuurlijk, want ik ben geen wielrenner, ik ben een hardloopster. Maar ja, voorbereiding is ook belangrijk. En Louis is belangrijk. En Louis is belangrijk, dat is helemaal mijn steun en toeverlaat. En ja, dat is helemaal top. Een gemeen stukje. Ja, van de een zit hem in de staart.